toekomst in kan staren naar de sterren en is bik kan niet te vatten. Hoe dat ik in staat zin voor mijn gidder te kunnen klappen. Moet dat widder het vermogen en de dieptes af te tasten. Ik kan mijn uren langer verliezen in die gedachten. Ik moet me focussen op dat het aan mijn ander vraagt. En het wonderlijke in het leven is vaak iets alledaags. Het meest bijzondere verschil dan in de simpelheid. We zoeken vaak te verre en spelen dan zo wat dichte kwit. Soms is gewenning het vergif dat dus blind maakt. Alsof verliezen vele zaken onder impact. We gaan voorbij aan het gezochte. Vrienden zeven en bocham op bereden. Zelden iets dat is van binnenraakt. Te vele bezig met zaken die geen belang dragen. We missen het antwoord op ieder van ons hamvragen. De oplossing verschijnt in het gezichtsveld, maar niemand is er ziet dat je je er niet op instelt. De lippen van de wijsheid sluiten als je niet lustert. Het is niet de grote klokken, het is de stemmen die flustert. Dat je kunt begeleiden naar waar gelukken of verwondering. Maar we beseffen vaak niet van zaken dat ze bijzonder zijn. Of toch niet voordat ze plotseling verloren zijn. We zijn aan zo'n sinds de dag dat we geboren zijn. Maar we beseffen niet datgene dat we zo'n niet te vinden is in boeken, maar in momenten die een stopen brengt. Alle geluk dat je nodig hebt kun je van binnen treffen. Maar het is maar routine dat dus werkelijk begint treffen. Dus zoek het niet meer, want ik kan toch heel mijn leven kleren zien voor wat dat is en wat dat werkelijk betekent. Ik zie zelf de creator van mijn leven en staat voor mijn verleden te verloren in het heden. Door zijn woorden te concentreren op het nu en het moment waarin ik zit in plekken van de blotere bezigheden. Ik zie zelf de creator van mijn leven en staat voor mijn verleden te verlaten in het heden. Door zijn woorden te concentreren op het nu en het moment waarin ik zit in plekken van de blotere bezigheden. Het is nu dat ik de kansen kreeg voor te leven. Het is nu dat ik weer kreeg wat ik heb gegeven. Het is nu dat ik dit heb voor te doen wat ik weet. Het is nu, niet ergens in de toekomst of verleden. Het is nu dat ik de kansen kreeg voor te leven. Het is nu dat ik weer kreeg wat ik heb gegeven. Ja, het is nu dat ik dit heb voor te doen wat ik weet. Het is nu, niet ergens in de toekomst of verleden. Dus leven fles voorbij, aan 400 per uur. En een van ons die weet hoe lang dat er het gaat duren. Dus het moment is goed waard. Elke seconde is een afslag weg uit de destructieve rotonde die je levensweg blokkeert. En zorgt er niet vooruit geraakt. Geschenk des leven is maar echt te zegen als je hem voor jezelf uitpakt. Dus blijf niet zitten bij de paal. Had de rit aan deur te stappen, lik of dat het al niet uitmaakt. Een ander zijn verwachting is vaker dan niet geprojecteerd vanuit de vrees dat we er niet dat zijn. Wat dat we zoveel dan anderen pezen. Als je weet dat je zit zonder ras aan over de ander te pezen. We leggen onder oordelen op je zijn. Geven krachtbeeld dat iemand van u zet is vaak het wat dat je mag. Maar zit er zijn niet zoveel bezig met Jon. Dan moet je weten, want ik is er ook het centrum in hun leven. Dus stop met dit te investeren in gegevens die alleen bestaan omdat we er energie in steken. Dat is energie dat je zelf kan gebruiken voor te floreren. Dus geef het niet meer weg zonder een heldige reden. Ik zie zelf de creator van mijn leven. Zeg het, ik zie zelf de creator van mijn leven. Zeg het like dat je het meent en focus op nu, op hetgeen. Stek je energie niet meer in de toekomst of het verleden. Want het verleden is onveranderbaar. De toekomst is maar zelden onderhandelbaar en volgt keuzes die zich gemaakt. Dus maak je keuze, zo ga je het beste op de toekomst voorbereiden. Een heuse onderneming, dat weet ik, maar het resultaat is het waard. De vereiste is dat je de resultaten afvaart. En dankbaar zit voor wat je uitziet, het niet meer als vanzelfsprekend als de sleutel tot ontplooiing en waar ik geluk creëren. Ik zie zelf de creator van mijn leven en staat voor mijn verleden te verlaten in het heden. Door zijn woorden te concentreren op het nu en het moment waarin ik zit in plekken van de blotere bezigheden. Ik zie zelf de creator van mijn leven en staat voor mijn verleden te verlaten in het heden. Door zijn woorden te concentreren op het nu en het moment waarin ik zit in plekken van de blotere bezigheden.